Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door gemeente Opsterland. Niet voor de koud en bambaloe. Reis je recht door zon en regen langs de wijde wereldwegen. Niet voor de koud en bambaloe. Maak er van hun leven weer een ratje toe. Hallo lieve kinderen, vandaag hebben Mamaloe, Klukkluk en ik weer een bijzonder avontuur beleefd. Al dagen reden we door groene weiden, langs brede rivieren en door prachtige heuvels. We waren met onze wiebelwagen op weg naar Cornelia, een prachtige operazangeres uit Opsterland. Zeg, kan jij eigenlijk zingen, Dodododo? Ja, maar zingen is zo fijn. Altijd als ik iets lastig vind om te zeggen, nou, dan zing ik het gewoon. Vlindertje, vlindertje in mijn buik. Je kriebelt zo als ik naar je kijk. Oeh, vlindertje, vlindertje, het duurt niet lang. Of ik krijg straks blosjes op mijn wang. Ben jij nou verlieverd op een vlindertje? Nee, als je verlieverd bent op iemand, dan lijkt het net alsof er een vlindertje in je buik vliedert. Oh, en op wie ben jij verlieverd, Pipo? Op Mamaloe natuurlijk! Oh, solo mio, mio amore. Dat klinkt prachtig, Mamaloe. Cornelia, de operazangeres, heeft gevraagd of we bij haar komen zingen. Ze is zelf haar stem kwijt. Oh, dus we moeten haar helpen zoeken. Haar stem is er nog wel, maar hij doet het eventjes niet. En ze zou vandaag eigenlijk zingen en daarmee geld inzamelen om de zieke kinderen weer beter te maken. Denk je dat ik dat ook kan? Wat denk ik wat jij kan? Zingen. Natuurlijk, iedereen kan zingen. Echt? Oh, solo mio. Via Mare. Weet je zeker dat iedereen kan zingen, Pipo? Natuurlijk, je moet het wel oefenen. Kluk, zing mij maar na. Blaadjes vallen van boven naar beneden. Blaadjes vallen van boven naar beneden. Nou, nog even volhouden, no. Als we bij Cornelia zijn, dan heeft Klukkluk het vast onder de knie. Dat hoop ik. Wat toevallig dat ik die Pipo hier tegenkom. En ze gaan zingen. Voor geld. En ik ben dol op geld. En op zingen. Tita tuta taart! Niet verkeerd. Klinkt best lekker eigenlijk. Goed, eerst die opgedirkte huifkar de verkeerde kant op sturen, zodat ik kan optreden. En dan is het geld voor mij. Hier komt die ezel al achteraan. En dan gaat die Pipo-wagen vastlopen in het zand. Van boven naar beneden, boven naar beneden. Blaadjes vallen van boven naar... Pipo, gaan we de juiste kant op? Pipo! Oh. Wat een oorstillende rust, hè? Zo, dus hier woont Cornelia de operazangeres. Aardig optrekje. Hallo. Hallo, Cornelia. Mijn naam is Dikke Albertino en ik kom voor uw geld. Ik kom voor u zingen. Ik zal Cornelia even halen. Oh, ik dacht al een beetje jong voor een operazangeres. Ah, kijk eens aan. Wat komt u doen? Zeg, snotneus, Cornelia en ik praten nu even met elkaar, ja? Als grote mensen. Cornelia is haar stem kwijt. Ze mag een dag niet praten. Daarom praat ik nu voor haar. Hoe is dat zo?
Zeg dan maar tegen die rijke, dove operatante dat ik voor haar kom zingen en het geld kom ophalen. Meneer Albertino? Wie is dat? Oh, ja, ja, ik, ja. Ja? Cornelia is niet doof. Ze kan alles horen wat u zegt. Ja? Ja, ja. Wist ik ook wel. Ik maakte maar een grapje. Goed, hoe laat begint het optreden? En waar is mijn kleedkamer en kan ik vooraf betaald krijgen? Wij hebben Pipo de Clown, Mamalou en Kluk-Kluk gevraagd voor de voorstelling. Die komen niet. Ze hebben gevraagd of ik kom optreden. Oh? Maar dan moet u eerst wel even laten horen wat u kunt. Het klukt niet. We zitten zandvast. Ja, maar hoe kan dat nou? Lolo is nog nooit verkeerd gelopen. Maar zou het komen doordat wij te luid hebben gezongen? En nu zijn wij helemaal van het padje af. We moeten hulp halen. Ja, maar Mamalou, we zijn hier in het midden van... van nergens. Ik voel ineens een beetje zenuwachtig. Ik krijg het er warm van. Goed, daar gaat hij. Een laagje romig slagroom, een laag frambozenjam, een bodempje van cakebeslag. Mijn stem, ze is terug. Oh, wat enig. Dank u vriendelijk voor uw komst. Maar nu kan ik gewoon zelf optreden. Dankzij uw wortel heb ik mijn stem terug. En die wortels die waren bedoeld om Pipo de verkeerde kant... Wat zegt u? Wat jammer dat Pipo de verkeerde kant op is gegaan. Pipo, we moeten hem vinden. Daar gaat we. 1, 2, 3. Kom op, no. Kom op. Als Pipo niet gaat optreden, zullen alle kinderen teleurgesteld zijn. Oh, no. Doe geen moeite. Hè. U moet uw stem sparen. Rust geven. Ben je mal? Hij doet het prima! Horen jullie dat ook? Maar is dat... Cordelia! Ze kan weer zingen. We moeten haar laten weten dat we hier zijn. Ja, maar hoe? Makkie, simpel. Pipo, koeien. Maar dat is... Kluk, kluk. En het geluid komt van achter de bomen. Pipo, we komen eraan. We? De kinderen, de burgemeester en jij. Kijk, daar zijn ze! Sappe de flap! Ik heb één dingetje wel geleerd. En dat is? Ik kan beter... dan zingen. Zing het dan, doe het en geniet ervan en laat je niet bedwingen. Weet je het even echt niet meer, zing het dan.
ik heb ook altijd pech. Oh. En zo, lieve vriendjes en vriendinnetjes, kwam alles toch nog goed. Zie ik jullie snel weer? Dag vogels, dag bloemen, dag lieve kinderen. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door gemeente Opsterland.